film begint, dan zijn we in de speelkamer van de kinderen. De hele dag heeft iedereen gespeeld met al die poppen, Jan Klaassen, de soldaat en de mooie meisjespop. En iedereen moet nu gaan slapen, het is het einde van de dag. Dus ook de poppen gaan doen.
Het is in de buitenlucht. Jan Klaassen en de pop zijn op een groot veld, genieten samen van het uitzicht. Jan Klaassen is ondertussen, begint een beetje verliefd te worden op de pop, maar de soldaat vindt de pop eigenlijk ook wel leuk. Ze ruzien daar wat over met elkaar, maar uiteindelijk beslist de pop natuurlijk zelf wie ze het leukst vindt.